De Venrayse moordzaak dan. Vandaag begon de rechtszaak tegen de twee verdachten Geert G. en Lau Geraerts. Die worden ervan verdacht in 2006 in Venray 2 Marokkanen te hebben doodgeschoten toen ze die betrapten bij een inbraak in een hennepkwekerij. En vandaag werden er getuigen gehoord en opnieuw werd er een getuige aangeklaagd vanwege mijneed. Het afleggen van tegenstrijdige verklaringen is dat. En dat is niet voor het eerst. De zaak is nog bezig. Onze verslaggever Wouter Nelissen is bij de rechtbank in Maastricht. Wouter, wat is er vandaag besproken in die rechtszaak? Chris, er zijn 5 getuigen gehoord, waarvan 4 familieleden van een van de verdachten, van Geert. En die hebben min of meer ook allemaal hetzelfde verklaard, namelijk ontlastend voor hun familielid, voor Geert, en min of meer belastend voor Lau. Maar één van die getuigen, de vrouw van Geert, die heeft vandaag dingen verklaard die ze eerder niet precies op dezelfde manier heeft verklaard. Tegenstrijdige verklaringen. Je zei het net zelf al, mijneed heet dat. En zij staat op het punt om opgepakt te worden in de rechtszaal. Nou, het is niet het eerste geval van mijneed. Hoe is het afgelopen? Nee, het is zeker niet het eerste geval van mijneed, want een paar weken geleden bij een vorige zittingsdag gebeurde eigenlijk precies hetzelfde, alleen toen met de familie van die andere verdachte, van Lau Geraerts. Zijn zoon en zijn ex-vrouw moesten toen getuigen in zijn voordeel, maar ook zij legden verklaringen af die niet precies strookten met dingen die ze al eerder verklaard hebben. En toen werden zij opgepakt voor mijneed. Wat betekent dit nou voor de zaak, Wouter? Nou, inhoudelijk niet zo heel erg veel. Je moet je voorstellen, beide kampen geven elkaar de schuld. Lau zegt dat Geert het gedaan heeft en Geert zegt dat Lau het gedaan heeft. En beide kampen roepen zoveel mogelijk getuigen op die hun lezing van het verhaal kunnen bevestigen. Maar wat de advocaten van het andere kamp dus proberen te doen, is zoveel mogelijk de betrouwbaarheid van die getuigen van het andere kamp in twijfel te trekken. En dat lijkt te lukken, want we hebben nu dus al 3 gevallen van mijneed. Maar dit verandert feitelijk niet zo heel erg veel aan het harde technische bewijs dat er mogelijk in deze zaak ligt. Hoe nu verder? Nou, vandaag zijn dus 5 getuigen gehoord. Morgen dan begint men met het bespreken van het dossier. Maar het is een heel dik dossier, dus er zijn behoorlijk wat zittingsdagen nog gepland. Halverwege maart dan komt er waarschijnlijk pas een eis. Halverwege april is de uitspraak in deze zaak. Wouter, dankjewel.